Hello everyone, today we're going to do a lesson on the degrees of comparison. Degrees of comparison is what we call in Dutch de trappen van vergelijking. What are the objectives for today? Wat zijn de doelstellingen? You can make comparisons using the comparative degree. Dus dat wil zeggen, je kan twee of meer dingen met elkaar vergelijken door gebruik te maken van de vergelijkende trap. You can make comparisons using the superlative degree. Je kan twee of meer dingen met elkaar vergelijken door gebruik te maken van de overtreffende trap. And you can talk about clothes by making comparisons. We gaan er meteen invliegen. Have a look at these examples. So we see two dresses and I want to compare them to each other. We zien twee kleedjes en ik wil die met elkaar vergelijken. Wat zou ik bijvoorbeeld kunnen zeggen? I think dress B is prettier than dress A because I like the color of dress B better. We zien hier twee vormen van adjectives, van bijvoeglijke naamwoorden, die we gebruiken om de kleedjes met elkaar te vergelijken. Dat is enerzijds prettier than, mooier dan, en better, beter. I think tracksuit B, so the second one, is uglier than tracksuit A because I really don't like the checked pattern of tracksuit B. Hier zeg ik dat ik de tweede afbeelding of de tweede jogging lelijker vind dan de eerste, want ik vind de checked pattern echt niet mooi. Dus ik vergelijk die twee dingen met elkaar. I think the Chanel sunglasses are more expensive than the Ray-Ban sunglasses. Ik denk dat ze duurder zijn dan de Ray-Ban sunglasses. And I think that the Ray-Ban sunglasses are the cheapest. Ik denk dat zij het goedkoopst zijn. Nu, hoe maak je eigenlijk vergelijkingen? So how do you make comparisons? There are 3 degrees of comparisons. Er zijn 3 trappen van vergelijking, net zoals in het Nederlands. The first one is the positive degree. The positive degree is wanneer twee dingen hetzelfde zijn. Ik ga daar zelfs een voorbeeldje van geven. Geen zorgen als je dat nog niet begrijpt. Then we have the second one, which is the comparative degree. You're going to compare two things to each other. And the last one is the superlative degree, de overtreffende trap. Daar gaan we het zelfs ook even over hebben. First, let's talk about the first one, which is the positive degree. The positive degree means that two things are the same. For example, Miss Anne is as old as Miss Kimberly, which means that they have the same age. Ze zijn even oud als elkaar. Or Miss Jill is as tall as Miss Ine. Mevrouw Jill is even groot als mevrouw Ine. Dus die zijn bijvoorbeeld allebei 1,64 meter. Ze zijn gelijk. Hoe doe je dat dan als twee dingen dezelfde waarden hebben? Dan zeg je as adjective as. Goed opletten, as met 1 S, want anders heb je een probleem en dan gaat het over iets helemaal anders. Dus if you want to compare two things which are the same, you say as, for example, old as. Then we go a degree higher, we gaan een stapje hoger en dan komen we bij de comparative degree. You're going to compare one item or thing to one other item or thing. For example, tracksuit A is uglier than tracksuit B. En jogging A is lelijker dan tracksuit B, jogging B. Goed opletten. Then met een A is dan, en dan doen we het in een vergelijking zoals hier. Then met een E, dan zitten we met de tijdsaanduiding. Dus dat is wel belangrijk dat je dat juist doet. Nu, hoe vorm je de comparative degree van die adjectives? Hoe vorm je de vergelijkende trap van die bijvoeglijke naamwoorden? Als je korte adjectieven hebt, so short adjectives, you add ER to the adjective. Dus je voegt gewoon ER toe aan de adjectieven of aan de bijvoeglijke naamwoorden. For example, cheap, goedkoop, wordt dan cheaper. Of smart, slim, wordt smarter. Als je wat langere bijvoeglijke naamwoorden hebt, zoals expensive or popular, dan voeg je daar niet er aan toe, maar dan behoud je het bijvoeglijk naamwoord en voeg je er more aan toe. Dus expensive wordt dan more expensive. Of popular wordt dan more popular. En aan het einde moeten we dan altijd than toevoegen. Dus zinnetjes zouden kunnen zijn: I think the Chanel sunglasses are more expensive
than the Ray-Ban sunglasses. Die than het er altijd bij. Dan komen we bij de laatste trap. Dat is de superlative degree, de overtreffende trap. Dus iets is het grootst, het mooist, het lelijkst enzovoort. You're going to compare one person or thing to a group. Dus je neemt één ding of één persoon en je gaat dat met een groep vergelijken. For example, Mr. Bavo is the youngest teacher of them all. Hij is het jongst van alle leerkrachten. Dus we hebben hier meneer Bavo en die gaan we vergelijken met de andere leerkrachten, met de groep. Hoe vorm je de superlative degree? Als je weer korte adjectieven hebt, zoals cheap of smart, dan voeg je er est aan toe. So, the cheapest, the smartest. Waar komen we dan bij de trappen van vergelijking? Cheap is the positive degree, cheaper is the comparative degree, and the cheapest is the superlative degree. Hoe doe je dat bij langere adjectieven? Dat is een beetje zoals daarjuist. Daar ga je niet est aan toevoegen, maar daar behoud je het adjectief of het bijvoeglijk naamwoord en zet je er most voor. Dus expensive wordt dan the most expensive, popular wordt dan the most popular. Zo, dat was eigenlijk de uitleg. We gaan dat binnenkort nog wel eens herhalen samen. Jullie gaan nu oefeningen maken en I wish you the best of luck.